Anna's trompetten in het leger van de prins. Hij marcheerde van den helder tot den bril. Hij had geen geld en hij was geen held en hij hield niet van het prijs. Terwijl trompetter was hij wel in hart en ziel. Het leger sloeg zijn tenten op voor Alkmaar in het veld. Zolang geen vijand zich liet zien, was iedereen een held. De kroeg werd als strategisch punt door het hoofdkwartier bezet. De officieren brulden: Jan, kom, speel op je trompet. Ze werden wakker in de goot, in de morgen keel en koud. Maar Jan Klaassen sliep in de armen van de dochter van de schout. Jan Klaassen was trompetter in het leven. Hij marcheerde van den helder tot den bril. Hij had geen geld en hij was geen held en hij hield niet van het prijs. Geweld van trompetter was hij wel in hart en ziel. De prins sprak op inspectie tot de majoor van de compagnie. Ik zag hier alle stukken wel van mijn artillerie. Ja, zelfs dat kleine in uw kraag en het blonde in uw bed. Maar waar zit dat stuk ongeluk van een Jan met zijn trompet? En niemand die Jan Klaassen zag die bij de stadspoort zat en 100 liedjes speelde voor de kinderen van de stad. Jan Klaassen was trompetter in het leger van de prins. Hij marcheerde van den helder tot den bril. Hij had geen geld en hij was geen held en hij hield niet van een krijgse. Ze zei: vaarwel mijn lief, ik zie je volgend jaar. Wanneer de lente terugkomt, dan zijn wij weer bij elkaar. De winter ging, de zomer kwam, de oorlog was voorbij. Maar het leger is nooit teruggekeerd van de mokerij. Geen mens die van Jan Klaassen ooit iets teruggevonden heeft. Maar alle kinderen kennen hem, hij is niet dood, hij leeft. Jan Klaassen was trompetter in het leger van de prins. Hij marcheerde van den helder.